Ja man, dat is een Ghetto Star production. Yo, Pussy, straight to my car side, 7134. Ayo, alongside Hoopstar, maak vital. Ay, yo. Tell them. Nou, zij luistert nooit als hij me naar praat. En nou wil zij heel als hij iets maakt. Vat nou een piek met een kan van die kaap. Nou ik breng die wave met een bijt van de zaak. Nou kunnen ze raak mal als ik trap en een blink. Alle wat die alle boenen wie ik. Als Ghetto Boy Pussy, ik was straight van die mik. Nou auto aan van die kaap, ik represent. Zij wat ik weet dat die, zij weet niks. Wave wat ik stip, ik maak hulle lus. Had het zijn gedink om die ei te kotus. My zakko recht, is het die potmus. Hey. Die ei is een aardes, wat is een gedink? Relax your body, over your on. Ik heb veens wat mijn laag was ik aan in zon. Over your on, over your on. Ei is een aardes, wat is een gedink? Relax your body, over your on. Ik heb veens wat mijn laag was ik aan in zon. Over your on. Zij wil je horen, lang al gepraat sa mina. Zij wie tegen zo'n alles, die girls kom mijn pa. Mr. Doopstar, brave ma, ska. Ora wat dus kom, hulle moet my noem vra. Jelm smaak net voor wine en grind. Sy moet verstaan, hy is more than fine. Even clean, pure in die wine. Niks tyd vir labba, die kunloos lijn. Die ei is een aardes, wat is een gedink? Relax your body, over your on. Ik heb veens wat mijn laag was ik aan in zon. Over your on, over your on. Ei is een aardes, wat is een gedink? Relax your body, over your on. Ik heb veens wat mijn laag was ik aan in zon. Over your on. Nou, zij luistert nooit als hij me naar praat. En nou wil zij heel als hij iets maakt. Vat nou een piek met een kan van die kaap. Nou ik breng die wave met een bijt van de zaak. Nou kunnen ze raak mal als ik trap en een blink. Alle wat die alle boenen wie ik. Als Ghetto Boy Pussy, ik was straight van die mik. Nou auto aan van die kaap, ik represent. Ik op Dope Squad Productions.